Hier Koeman op de bank. Aanwijzingen gillen. In de richting van Ferrer. Zoeker. Schotvaardigste man over het algemeen van Sevilla. Ferrer. En daar Simeone. Barcelona staat achter met 1-0. De Argentijn scoort voor Sevilla. Dat is de reactie van Cruyff na dat doelpunt. Terwijl Barcelona voor het eerst weer eens trachtte in de aanval te komen. En deze doelverdediger, Roen Zoe, helemaal geen haast heeft. Bakero. Laudrup. Laudrup, goed meegenomen. Stoichkov. Boom. 1-1. Ja hoor, die Bulgaar is goud waard. Want in de 18e minuut zorgt hij hier voor 1-1. Ja, dat hebben ze nodig en dat willen ze weten. Ook de mensen op de bank waartoe Koeman behoort in deze wedstrijd. Niet buitenspel. Moya. Doelpunt. Kan niet missen. Ja hoor. Zoeker. Kan niet missen. Want die achterhoede zoekt maar. 4 minuten zijn er gespeeld in de tweede helft. En ook Ronald Koeman is langs de zijlijn verschenen. Als een mogelijke remplaçant voor de mensen die nu in het veld staan. En die dus nog altijd die 2 in achterstand weten. Amor. Stoichkov gaat uithalen. En schiet heel erg goed en heel erg hard in. Vreselijk goed ingeschoten. Want hij is toch echt met sterren de beste man van Barcelona op dit moment. De dank van Romario geldt hem, die Bulgaar. Nieuwe kansen, weten zij aan de kant. Romario. Amor, Romario niet buitenspel. Romario dan, ja! 3-2. Hij doet het in de 26e minuut van de tweede helft. Losgebarsten, eindelijk losgekomen. En dan is het 3-2 voor Barcelona. Een belangrijk moment, overal op het veld knuffelt men elkaar wanneer men althans van Barcelona is. Hoeveel staat het straks, Laudrup? 0-0 nog daar aan de andere kant. Ja, dan staan we nu hartstikke goed, denkt de Deen. Inderdaad, door die bevlieging bij Romario. Wissel. Romario, na zijn doelpunt, naar de kant. Koeman er voor hem in. Applaus van de 31-jarige Koeman voor Romario die naar de kant wordt gehaald. Na zijn schitterende treffer. Waarmee hij ook weer even deed vergeten natuurlijk dat hij in de eerste helft tot van mogelijkheid liet liggen. Maar ja, het publiek is hier goedgeefs, want het herinnert zich het laatste. En het laatste van Romario, van de Braziliaan, was voortreffelijk. Bakero. Amor, tikt op. Stoichkov vraagt. En schiet ook zo vreselijk goed vaak. Nu, Laudrup dan. Ja, 4-2. De zaak zit in het pannetje. Althans, voor wat betreft deze wedstrijd natuurlijk. En nu is Barcelona met 4-2 in de tas. Volledig afhankelijk van wat er elders in het land gebeurt. Want dit zit wel goed, 4-2. Met nog een kans voor Bakero. En zelfs een 5e treffer hier. Waardoor Barcelona in ieder geval op eigen veld alles heeft gedaan wat moest worden gedaan. En dan horen zij hier op de tribune penalty bij La Coruña. Ja, daar schrikt iedereen van. Ook Romario. Stoichkov. En het wordt stil bij Barcelona. En zij laten Stoichkov deze actie ondernemen. En het gejuich barst los hier in dit stadion bij de spelers en bij het publiek. Omdat zij horen dat La Coruña de strafschop heeft gemist. En daarom juicht men hier in Barcelona. De spelers stopten. Ze hoorden alles. Ze willen de bal wel oppakken. Ze willen weg en ze willen feest vieren. Onbegrijpelijk denken ze. Onbegrijpelijk denken ook de spelers. Terwijl hier de reacties van het publiek worden gepakt
Maar het gaat niet zozeer om die mensen hier aan de zijkant. Het gaat om die spelers. Kijk eens, Cruijff zegt van, dat kan toch niet waar zijn. Zelfs hij gelooft het nauwelijks. Koeman. En men juicht hier, en Koeman juicht alhoewel hij de bal heeft overgeschoten. Want waarom juicht men? Omdat hier ook het eindsignaal valt. Maar bovendien omdat men weet dat La Coruña niet heeft gewonnen. En zo pakt Barcelona voor de 14e keer de landstitel. En opnieuw nu op rij in een zinderend slot van een competitie. De laatste 15 duels leverden 28 punten op. De laatste duels hebben een schotvaardige ploeg te zien gegeven. En 91 doelpunten zijn er gescoord door het Barcelona van Cruijff in dit seizoen. Barcelona, Cruijff, Koeman, Romario, vooral Stoichkov, Laudrup en alle Spanjaarden van het gezelschap. Zij hebben weer de landstitel binnen. Ik denk, natuurlijk is het duidelijk als je de laatste 3 jaar een kampioenschap wint op de laatste speeldag, waarin je het je niet in eigen hand hebt, dan heb je geluk. Maar aan de andere kant sta je er ieder jaar toch weer tot de laatste speeldag. En misschien kunnen wij dan die druk wel aan om onze wedstrijden, met name onze laatste wedstrijden te winnen. En de anderen niet, ja. Maar nu was het wel heel extreem natuurlijk, omdat zij ook nog een strafschop missen in de laatste minuut. Ronald, kun jij aan Johan Cruijff vragen of hij er ook even bij komt trouwens? Johan, kun jij er even bij komen? Je ziet er niet uit, joh. Ik zweet met de tak en ik heb net gedoucht. Maar ja, het is zo heet hier, zo met al die achterlijke lichten. Zeg, ik begin met Ronald en ik zeg tegen hem van jullie zijn of geluksvogels of jullie zijn vreselijk goed. We zijn gewoon vreselijk goed. Kun je bijdragen? Sorry, zei ik niet in het licht of zo? Oh, wij zijn gewoon goed. Johan, als je zo voor zo'n jaar 90 calls maakt, dan moet je gewoon goed zijn. je bent gewoon goed. Maar je gaat toch niet zeggen dat je dit ook alweer gewoon voorspeld hebt en dat je dit wel verwacht had, hè? Nou, dat niet, maar kijk, als je met nog 15 wedstrijden te gaan, hoeveel stonden we achter? 6 punten of 7 punten? 6 punten. 6 punten, doelgemiddelde, noem maar op. Dus alles tegen en dat heb je kunnen omdraaien. Als je 28 punten haalt van de 30, dan moet je gewoon heel sterk zijn. Dan kun je zeggen, ja, maar je stond er wel 6 achter. Dan kun je zeggen, ja, je bent stom geweest in het begin en je hebt stomme fouten gemaakt. Maar als je daarna 28 van de 30 punten haalt, aan de ene kant. Als je daar nog de Europa Cup wedstrijden optelt, dan geloof ik dat we iets van 60 kans voor hebben en rond de 60. En iets van 15 of 16 of 14 tegen hebben. Ja, dan ben je gewoon ontzettend sterk.